Over? Het hok. Dit is het hok waar de leiding even bij komt van alle leden. Dit is geschilderd door de Exploos. Nou, goed bij joh. Ja, dus. Dit is het prikbord waar nooit zo heel veel zinnigs hangt. Wat oude posters en nog een bouwwerk. De computer met de evaluatie en heel belangrijk Zo goed als de dood. radio. Zo goed als dood. Ja, oké, die computer is flut. Ja, die radio ook. De koelkast, waar nooit zo heel veel anders dan bier in zit. De lekkere stoel. De lekkere bank. En de gewone bank waar nu nog mijn trui op ligt, die daar ik even weg moet halen. En oh, het vreselijke scouts ding. Doek. Ja. Ik hoop dat dit een goed beeld gaf van ons hok.